Het is zo oneerlijk. 7 jaar geleden verscheen hij in mijn leven. En gisteren nam hij afscheid. Ja. Bijna exact 7 jaar geleden komt katertje Snoepy aanlopen bij Wim en Anneke Rozenboom. En hij gaat nooit meer weg. Mijn zoon die zei wel eens een zul. Daar kan je alles mee doen. Alles, dat was aanhankelijk. Lekker bij je liggen, onder de dekens kruipen in je arm. En dan werd je wakker met hem in je armen. Maar nu heeft het echtpaar uit Soest Snoepy moeten laten inslapen. Hij was ziek. Ik heb vorige week aan het infuus gelegen. Een hele nacht. Medicijnen. Maar nu ging hij helemaal weg. En het is heel bizar, maar afgelopen woensdag belde ik u op. En het is heel raar, op dat moment leeft hij nog, maar je bent dan eigenlijk al bezig met de begrafenis. En toen zei u ook, laat hem niet langer lijden. Op de dierenbegraafplaats in Hoevelaken ligt al een kat van de familie Rozenboom, Diewertje. Snoepy bij de dierenarts achterlaten of zelf in de tuin begraven is voor zijn baasjes niet goed genoeg. De liefde, de warmte die wij van hem gekregen hebben, dat heeft hij verdiend. Dat heeft hij verdiend. En hij komt straks bij Diewertje te liggen. En dan kunnen ze boven samen verder. Zal ik jullie even alleen laten met Snoepy? Dan kunnen jullie nog even rustig afscheid nemen. En dan gaan wij met z'n allen even naar buiten. En dan komen we straks terug en dan gaan we samen Snoepy begraven. Snoepy komt op dierenbegraafplaats Klaverweide in Hoevelaken te liggen. Jaarlijks worden hier zo'n 200 huisdieren begraven. Steeds meer baasjes kiezen hiervoor. Het heeft misschien ook wel met de maatschappij te maken. Het is natuurlijk jachtig en druk. Iedereen is heel druk. En als je dan thuis komt en de poes die komt mouwend naar je toe of de hond die kwispelt. Ja. Dan geeft dat een stukje rust, een stukje menselijkheid weer terug. Hè? De grafjes zijn allemaal versierd met foto's, speeltjes en emotionele boodschappen aan de overleden dieren. Het verdriet om de honden en katten, hamsters, cavia's, konijnen en papegaaien is groot. Staat u daar zelf ook nog wel eens versteld van? Ja, altijd weer. Altijd weer? Ja, en ook hoe dat verdriet, dat geeft ook aan hoeveel waarde die beesten gehad hebben voor al die mensen. Het is niet niks wat ze hier komen brengen. Dat is, U vindt het nooit aanstellerij? Nee. Het is zover. Snoepy wordt begraven. Wil je zelf nog een schepje aarde misschien erop doen? Ja. Maar je hebt ook mensen die het niet begrijpen. Het is toch maar een. Ja, maar toch. Het zijn je kinderen op een gegeven moment. Voor Wim en Anneke is het dit jaar een droevige dierendag. Ja, het geeft ook nog eens een keer een dubbele gevoel. Hè, want je weet, je hebt nog meer dieren. Maar je denkt ook aan hen die heen gegaan zijn.